Ja, wij doen onderzoek naar evolutie. Hoe werkt evolutie? We kennen daar de hoofdbestanddelen van. Er moet genetische variatie ontstaan. En die wordt vervolgens ofwel geaccepteerd of verworpen door twee mechanismen, natuurlijke selectie en genetische drift. En wij proberen daarin factoren te ontdekken die evolutie een bepaalde richting opsturen en dus een zekere voorspelbaarheid geven. En dat doen we door evolutie in actie te bestuderen. Dat betekent, we laten bacteriën en ook schimmels in het lab evolueren terwijl we daarbij zijn. En daarbij proberen we twee aspecten in kaart te brengen. Hoeveel mogelijkheden heeft evolutie? Dus hoeveel routes richting bijvoorbeeld hogere antibioticumresistentie zijn er voor een bacteriepopulatie? En hoe kiest evolutie uit die vele mogelijkheden die er zijn? Nou, ik vind evolutie waanzinnig boeiend, omdat het zowel een bazaal framework geeft voor ons begrip van wat leven is. En dus ook waar wij vandaan komen als mens. Maar het heeft ook een hele duidelijke toepasbare kant. Want evolutie vindt ook plaats in ziekteverwekkers en in ons lichaam. En heeft dus effect op ons, op onze gezondheid en onze leefomgeving. En ook daar zijn heel veel toepassingen van een beter begrip van evolutie mogelijk, die veel mensen zich niet realiseren. Nou, veel mensen hebben bij evolutie een beeld van een ver en stoffig verleden. Dinosaurussen, fossielen. Maar evolutie in actie vindt ook plaats dagelijks om ons heen. In de vele infectieziektes bijvoorbeeld, die onze gezondheid bedreigen en die van onze landbouwhuisdieren en planten. Maar ook in ziektes als kanker, waarbij evolutie in ons lichaam plaatsvindt, doordat cellen zich sneller gaan vermeerderen dan de andere cellen in ons lichaam. En als we deze processen, deze evolutionaire processen, beter zouden begrijpen en het liefst zouden kunnen voorspellen, dan hebben we een mogelijkheid om evolutie in te grijpen in evolutie waar het ongewenst is. En dat is het doel echt van ons onderzoek.